laatste. Jongens, hè? Echt zonder bril, ik ben net gestoken in mijn oor door een bij. Kijk hoe het reageert. Maar, hoi, wij zijn er weer. We zijn er weer, in de regen. Het regent ontzettend hard. Maar we staan op de camperplek. Nee, we staan op de camping. Camping? We staan op de camping. En we gaan hier even de warmte uitzien. Maar met dit weer gaat dat wel lukken, denk ik. Ja, zeker te weten. Nou, het is eigenlijk alweer de volgende dag. De zweten doen we even af. Ja. Vegen hier zo. Zo, die regen die was erg welkom. We hebben daardoor een hele koele nacht gehad eigenlijk. Maar het is nu gewoon weer 40 graden hoor. 41 zoiets een beetje hier. Nou, met mijn oren is goed gekomen. Gelukkig geen gekke dingetjes. Goed verkoeld en ja, het doet een beetje zeer, maar geen gekke dingen. We gaan hier de camper oplopen, want... We gaan de camping oplopen. Ja, de camping rondom de camping oplopen. Dat gaan we doen. Zo ja. toch? Zo Ja, is is het, goed. hè? Ja. Ja, heel mond vol. Ja, want ik dacht, laten we dat gaan doen. Ja, Zit dus ook maar zitten. Ja, en je kunt nu toch nergens heen. En het voordeel is, deze camping heeft een eigen meer en een bos en weet ik het allemaal. En een beetje schaduw. Dus daar gaan we eens even opzoeken en laten we je even meteen We meekijken. hebben natuurlijk wel een tasje bij, hè? Dus drinken en alles zit erin. Ja, we gaan op verkenningstocht op de camping. Op de camping. We zijn nu bij het vijvertje aangekomen. En we zagen net dat ik wou zeggen de buurjongen, maar dit is De helemaal zoon niet van de buur. eigenaar. De zoon van de eigenaar, ja. Die gaat eigenlijk even een plons nemen hier in het vijvertje, dus dat kan. Kan gewoon. Ja, en zoals je ziet dadelijk, ze zijn het nog helemaal aan het mooi aan het maken, dus dat komt helemaal goed. Zeker weten. Dit is een camping trouwens met 25 plekken. Ja. Tenten, caravans, campers, alles mag. Diverse plekken met stroom, diverse zonder stroom. Er zit een klein winkeltje bij, receptie, terrasje. 2 sanitair blokken, maar er is nu maar eentje open, want het is hartstikke rustig. Ja. En het is een terrein van 6 hectare, waaronder dus een meer, een privébos waar we straks heen gaan. En er schijnt ook een beetje of een riviertje erheen te kabbelen. En het is wel lekker met dit weer, een beetje verkoelend. Ja. Toch? Echt wel. Tot onze verrassing is aan deze kant van de camping staan nog chalets. 4. En ik heb nog wat tenten gezien en nog veel meer plekken. En achter mij nog een speeltuin. Dus het is veel groter dan je denkt. Het is ook 6 hectare natuurlijk, hè. Dat krijg je ook niet zomaar vol. Dus dan heb je echt veel plek. En gisteren kregen we ook te horen dat deze plek te koop staat. En ja, ook al is het mooi in een mooie omgeving. Wij denken zelf dat dit voor ons te groot is om te kopen. Veel te groot. Veel te groot, roept Nancy. Want ja, dat bos is super, maar je moet het wel bijhouden natuurlijk. En dit terrein, 6 hectare met 25 camperplekken, of tenminste 25 staanplaatsen, naar Nancy toe, Ja. is wel heel veel. Dit begint nou in één keer een combinatievideo te worden, lijkt het wel, over ons emigratieverhaal en over de camperplekken en campings die we afgaan. Maar deze is het niet. Nee, maar het komt toevallig zo uit. Ja. Mensen die boden het aan van, joh, dit is ook te koop. Ik denk, ja, het is echt te groot voor ons. Het is echt wel een hele grote camping hoor, dit. Ja, maar dit run je niet met tweetjes. Nee, volgens mij ook niet. En zeker niet als het vol is. Dan staan hier 25 plekken vol, dan heb je mensen te bedienen, je winkeltje vol te houden, je kiosk te draaien te houden en je terrein te onderhouden. Dan zijn we weer veel te hard aan het werk, mensen. Dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet Maar doen. dit is wel leuk om te zien. Maar wel een mooie plek om gewoon te verblijven natuurlijk, hè. Dus Ik vind het deze ook. eigenaar of de volgende eigenaren, je hebt een geweldige plek.
Dan zijn we weer terug bij de camper. Ik had een tactisch plekje neergezet onder een paar bomen en hij staat echt net precies in de schaduw. Ik heb een lekkere koppakking zie ik hier, want het druppelt aan alle kanten. Het voordeel van dit weer is wel dat de was wel heel erg snel droog is. Dus die gelegenheid hebben we gelijk maar even aangegrepen. Maar mijn god, wat is het warm, maar wat is deze plek leuk. Nancy heeft zijn wasje gedraaid, dus je denkt van god, die vent loopt weer met hetzelfde shirt aan. Hij is wel schoon, hij is net gewassen geweest. Ik heb de hele tijd hier met bloot lijf gezeten en ondertussen is het ding gewoon bloot. Ja, Of droog. Ja, ik heb wel een ander shirt aan, want de mijne was vies vanwege het lopen, Ja, wandelen. Maar goed. wij gaan morgen weer weg, dus Ja. we gaan nu even alvast afrekenen en een tegeltje wegleggen. Ja. Wij hebben besloten om toch maar verder te rijden, ook al stonden we hier perfect in de schaduw. Maar ik denk dat het een goed idee is dat wij de hoogte gaan opzoeken, want het blijft hier nog heel lang warm. Ja. En boven een kilometer hoogte schijnt het beter te zijn qua temperatuur. Iets koeler. Iets. Het zal niet heel veel zijn, Iets, jongens, hè? Iets. maar ik wil wel eens een keer gaan proberen. Dus we gaan morgen een stukje rijden, Ja. zie je straks wel, maar we gaan nu eerst even aftikken en een leuk tegeltje zie Ja, ik. een leuk tegeltje. Het is, ik zal even voorlezen. Un sourire amical, tout le monde fait du bien. Nou, wat betekent dat? Ik heb geen idee. Volgens mij betekent iets, een lachend gezicht is overal welkom. Volgens mij iets. Zoiets was Ja, dan het. is Nancy overal welkom. Ja, of een vrolijk gezicht is overal welkom. Ja, zoiets. We Ja. gaan in ieder geval even er naartoe. Hoppakee, ja. Het tegeltje ligt op zijn plek. De kosten zijn betaald voor deze 2 dagen. Wij zijn even de kleine details te opruimen. We doen de luifel inklappen, want de zon is perfect weg op onze plek. Maar we gaan nog wel heel erg lang buiten zitten denken, want het is nog bloedje benauwd. Maar het is nog wel nou aangenaam. Ja, tegenover 42 is het nou heel lekker. Het is nou 33, dus top. We vinden het voortaan fijn, dus de temperatuur. Nou. Ja, je perceptie verandert heel erg. Ja, zeker. We gaan het opruimen en dan zien we jullie morgen vroeg weer. Als wij vertrekken hier en misschien op de volgende plek zijn. Zo. Even alles opruimen, jongens. Want ook dat moet gedaan worden. Als je ziet dat er dan zoveel op de grond ligt, dat is echt niet normaal. Ondertussen is Dennis de camper op aan het ruimen. Nou, en dan kunnen we daar gaan. In ieder geval, goedemorgen. En zoals je kunt zien, de tuinster is ook alweer ingeladen. Dennis is ook alweer bezig. Bijna klaar. Alle kleine dingetjes nog doen. Dubbelcontrole. Ik ben nou alweer helemaal buiten adem. Zoals jullie horen. Vuilnisbak nog even legen. En dan kunnen we echt gaan. Wat lekker zo hier in die airco. Nou, jullie hebben het gezien. Alles is weer opgeruimd. En we gaan weer verder van deze plek. We gaan een stukje rijden. Waarheen, dat weten we nog niet. In ieder geval hebben we gezegd, we gaan gewoon 3 uur rijden. En de Vanaf bergen in. hier. En de bergen in. Het iets koeler opzoeken, zeggen we. Als het goed is, schijnt de temperatuur iedere keer wat lager te worden als je hoger gaat. Dus wij gaan een hogere plek opzoeken. Ja. Dus wordt vervolgd weer. Ik had geen idee waar we uitkomen. Ja, een lekker broodje, jongens. We hebben lekker een broodje gemaakt met... wat zit er ook weer op? Lekker. Iets met kaas en Kaas dressing. en dressing en een komkommetje en salade. En heel veel brood. Ja, we zitten nu in de camper. Want we wilden eigenlijk naar buiten toe. En ja, de thema in het film is natuurlijk nu op dit moment heet, warm. Het is buiten 40 graden, dus En we konden eigenlijk geen plekje vinden in de schaduw. Dus we zijn toch maar terug in de camper gegaan. En in de camper is het nu op dit moment 31,5 graden. En dat is heel lekker als je dan naar buiten gaat. tegenover buiten is fantastisch. Buiten. Echt waar. We zijn nu onderweg naar een hogere plek. En dit is de Cantal, hè? Zei ik toch? Dus de kant al. Cantal. Dus Ja. daar rijden we net in via de de D1120. Dat is echt Ja. een mooie weg. Hele mooie kronkelweg. Ja, Ja. echt heel erg mooi uitzicht en zo. Dit is echt Frankrijk binnendoor, zeg maar. Ja.
We gaan nog even verder met een broodje eten. En dan laten we daar maar eventjes het plekje zien waar we staan. En dan gaan we weer verder rijden. Dat gaan we doen. Ik sta hier in een lekkere heerlijke föhn. Maar moet je eens kijken naar dit mooie uitzicht. Dat is echt wel schitterend hoor. Niets te veel gezegd, toch? Kijk, hartstikke mooi. Ja, we staan hier. Ik weet even niet meer op welke plek. Oh, en ik zie, want nu loop ik dus voor de eerste keer even naar buiten. Ik zie dat er aan de andere kant ook nog een mooi uitzicht is. Daar loop ik ook heel eventjes naartoe. Daar staat een picknicktafel, maar die staat ook volop in de zon. Ook veel te warm. Om daar je lekker je broodje op te gaan eten. Wat me wel opvalt is dat hier best wel een beetje een zootje is. Mensen laten hun troep heel veel achter. Maar kijk even naar dit uitzicht. Prachtig toch? Nou, ik ga weer terug naar de camper. We gaan de airco aanzetten. We gaan lekker binnen zitten. En tenminste, we gaan binnen zitten. Ik zou zeggen, we gaan de airco aanzetten. En dan ga je lekker naar binnen en dan gaan we rijden. Dus jullie zien ons straks weer. Ik sta weer onder mijn luifeltje. Het is klaar. Wij zijn naar een hoger gelegen gebied gereden in het Verrières Sainte-Marie. Dit is in het Centraal Massief eigenlijk zo'n beetje. Voor meestal precies erin eigenlijk. En hier sta je op ongeveer 1000 meter hoogte en dan schijnt het iets koeler te zijn. Nou kan je vertellen. Nee, maar het waait hier. En het is een hele mooie plek aan het water. Kijk maar eens. Ja, ik zag het hoor. Ik zag hij loslag, hij zit er weer vast hoor. Dus die zonwering was even losgewaaid, want het is gewoon mijn picknickkleedje. We hebben geen buitenisolatie. Het picknickkleedje had toevallig een blinkende achterkant en die past ongeveer. Dus met duct tape boven en onder de ruitwissers kom je een heel eind. Het is nu 10:10. 10:10 in de avond. Ja. En nou is het echt lekker aan het worden. En zien jullie dat achter ons? Prachtig hè? Dat. Avondrood hè. Ik vind het zo mooi. Het begint een beetje te waaien, de zon is weggegaan. En dat is ook een beetje de reden dat we hier naartoe zijn gegaan. Het is op te hoger en dan koelt het wat vlugger af. Even een plek. Hou er gewoon in. Ja. We laten jullie even in de avond de camperplek zien. Ja. Misschien dat ik dingen oversla, dan pak ik die morgen vroeg even op. Nu heeft dit ook nog iets. Sorry. Nou is het weg. Nou is het echt weg. Ja, alles goed. Nou is het echt weg. Is bij mij nog iets? Nee, bij mij niks. Nee, dat moet Of hier. Nee, dat is allemaal goed. Nee, ik kan geen gekke dingen doen. Oké. Nou, ze hebben hier 66 plekken. En dan denk je van wow, dat is massaal. Maar dat is hier zo ruim opgezet met allemaal heggetjes ertussen en zo. Echt ruime plekken. Ja, echt heel ruim plekken. Ja. Alle plekken zijn voorzien van stroom. Tenminste, je moet een lange kabel meenemen, want ik had een te korte kabel bij. Dus ik sta zonder stroom. Jammer dan, ik vond de plek gewoon mooi. Ja. Achter me Sani-station, dus die kun je vullen en dumpen. En dan is er eigenlijk is er net buiten het terrein volgens mij een sanitair gebouw. Met Nee, net
voor Ja, op het ja, terrein. ja, op het terrein toch wel? Ja, op het terrein. Je kunt er zo naartoe lopen. Ja, maar ik zit achter de poort. Ja, daar zit Ja, ik we weten het nog niet er zit ik een helemaal bungalowparkje voor namelijk. Dus we zijn een beetje verwarrend. Maar tot nou toe, top. Lekker langs een riviertje, lekker koel. Vuil hebben we gevonden. Hier. En dat is echt helemaal vooraan in het terrein. Want er is hier namelijk nog een blokhuttenveld voor. Ik weet niet hoe ik het anders moet noemen. Je hebt blokhutten. Dan heb je de ingang van het campingcarpark. En daartussenin zit ook nog een sanitair gebouw. Ja. Hier is het dus. Het is nu half twee. Half twee is het, jongens. We staan nog steeds op de camperparkplek. We hebben lekker rustig aangedaan vandaag. En we hebben toch besloten om weg te gaan. Zoals jullie kunnen zien, Dennis is er weer langzaam alles in het laaien hier zo. In de garage. En dan gaan we... Allemaal heel precies, hè? En dat moet heel precies, ja. Ja, ik kom er niet aan, want als ik erin lig, dan zegt je altijd, dat is niet goed, heb je niet goed gedaan. Terwijl ik vind dat zit lichaam perfect, maar ja. Nee, hij schudt dat, nee. Nee. Maar we gaan toch weer een stukje verder. Het is wel heerlijk hier zo, jongens. Echt, het is prachtig hier zo. We gaan maar een heel klein stukje verder, hè? Ja, we gaan een heel klein stukje verder. We hebben toch besloten, ja, gewoon even een beetje rijden. Daar heb ik zin in. Daar heb ik zin in. Dennis wil wel blijven, maar ik wil gewoon even Ik vond die best dan. Lekker met water hier, zo Ja. goed. Maar je hebt een mooie camping hier gevonden. 40 kilometer verderop. Ja. Tussen twee riviertjes in, geloof ik. Dus we gaan nog even alles inruimen en dan gaan we daar nog even wat lozen, want dat moet ook weer gebeuren. Het voordeel van de camping is trouwens dat er ook een winkeltje bij zit en iets te snacken en zo. Dus Ik zag hele lekkere appels, maar ja. appels? Ja, ik zag hele lekkere appels Ik zag op de pizza's foto. ook en pannenkoeken, dus dat zag ik ook. Nou, oh jee. Het gaat weer over eten, hè, jongens. Nou, jullie zien ons zo weer. Ja hoor. Nou, we hebben wel iets leuks te vertellen nu hoor, jongens. Echt, want wat wij weer hebben meegemaakt. Leuk. Ja, dat is hartstikke leuk. Ja, tenminste, we lachen nog steeds, dus... Maar, daar komt hij dan. Wij dachten, nou, we gaan weg met de camper. Dus alles goed er wel ingepakt. En ik zeg, nou, dan lopen we vast even naar het afvalstation. En dan kom jij me nagereden, zei ik tegen Dennis. Ja, dus hij start de auto. Ja, dus niet, hè? Helemaal niet. Ging helemaal niet rond. Ik denk, hè, hoe kan dat nou? Heeft er iets aangestaan, zeiden we. Nee, er heeft niks aangestaan. Nou, nog alles nog een keer nakijken, nog een keer aan. Nog een keer gestart. Nee hoor, deed het weer niet. Eindelijk hebben we met een... Ik heb hem op de stroom kunnen zetten. Oh ja, met de stroom, ja. Dan zit er een boostertje in de camper gelukkig. En toen startte de auto. Ja, Dus ja, dan is eigenlijk gewoon heel simpel de accu stuk. achterstuk. Nou ja, Even gebeld met onze mensen in Nederland bij de Schotscoring Kelkruil. Ja, Even zei reclame zelf, maken. En die zei ook, ja, waarschijnlijk startdrukt u, dus je moet hem echt wel zo snel mogelijk vervangen. Dus ja, we kwamen net van de garage. naar de camping toe, hè? Ja, we reden naar de camping en onderweg even een garage stop gedaan. Die hadden geen startaccu, Maar hij heeft wel gemeten. maar wel gemeten. En die zei ook, hij is kapot. Gelukkig konden we hem nog starten.
Dus Hij was volgeladen, maar half stuk. ja. Ja, oké. Dus we zijn nu onderweg naar een nieuw garagebedrijf. Die heeft daar nog een accu liggen. En dan kan die meteen ingebouwd worden. Dus ja, Ik hoop het. daar gaan we gewoon vanuit. Ja, maar wel goed. Ik ga gewoon mijn allerliefste gezicht opzetten. Dus ja, we zien jullie straks bij de andere garage. En onderweg dat we naar de garage zijn, gaan we genieten van het mooie uitzicht. Moet je kijken, jongens. Dit is toch prachtig? Dan is het toch helemaal niet erg om even nog een stukje verder te rijden. Dit zijn wel de uitzichten. Moet je nou toch eens kijken. Dit is toch gewoon geweldig. Dan vinden wij het echt niet erg om naar een garage toe te rijden hoor, echt niet. En daar staat hij dan, achter me, zoals Nancy al zei. Hij startte vanochtend niet zo lekker. En eigenlijk gewoon helemaal niet eigenlijk. Contactje omdraaien en hij deed poef. En dat was het dan. Ik denk, o jee, staat accu op, maar op leek me sterk. Want ja, we hadden gisteren nog een heel eind gereden. En oké, dan sta je 1 nachtje zonder stroom, maar dat moet geen probleem zijn. Dus ik kon zelf gelukkig op mijn shunt en op mijn startbooster kon ik lezen. Startbooster op mijn smart booster van Victron kon ik zien dat de accu toch 12,5 volt gaf. En dat moet voldoende zijn, maar hij deed het niet. Dus vervolgens heb ik hem aan de stroom kunnen hangen daar nog. Ik had net lang genoeg kabel bij me en dat was voldoende om dus zeg maar door te lussen. En hij startte meteen. Ik denk, dat is toch niet goed. We hadden al een planning gemaakt voor om naar de camping toe te gaan. Nou, daar gingen we naartoe gereden en onderweg kwam een garage tegen. Ik zei, even stoppen. En dan heb ik gevraagd, je man, kun je even kijken, want volgens mij is hij stuk. Ja, die heeft dus opgemeten. Hij zei, ja, de accu is 100% vol, maar 50% van de cellen zijn stuk. Die geeft aan dat het error is. Ja, dan moet je vervangen worden. Nou, hij had geen accu liggen. Dus hij belde even rond en die zei, joh, moet even naar... ik weet niet, ben hier eigenlijk. Zoek zo meteen op, hier naartoe rijden. Mensen niet hier, maar iets verderop. En daar hebben ze wel accu liggen, ik zal wel bellen dat je eraan komt. Nou, dus wij gaan daar naartoe. Eerst heel lang moeten zoeken, want het zat zo weggepropt. En daar hadden ze niet van ons gehoord, ze weten niet wat er is en ze hebben helemaal geen accu's op voorraad. Ik denk, ja shit, zijn we helemaal voor niks aan naartoe gereden. Maar die man zei van, joh, een kilometer verderop is een Fiat garage. En die hebben er wel ervaring mee. Ik zeg, ja, dan gaan we daarheen, dus wij rijden hier naartoe. Nou, dat is echt willekeurig 2 rotondes verder. En er komt een man ons helpen, die kan petit Engels. En dat was voldoende, want samen met je Translate app kom je echt heel eind. En die keek van, joh, wat voor type is het? En die zegt van, joh, die heb ik niet liggen, maar binnen een uur heb ik hem hier. Pak maar een bak koffie, wij gaan het regelen voor je. En zo kan het dus ook, hè? Super. En dan kunnen we vandaag toch gewoon verder. Ja, we mogen gelukkig even hier in de showroom wachten. Die is iets koeler dan buiten, want buiten is nog steeds een graad of 36 geloof ik. En ja, je ziet het bordje goed daar staan, geen honden. Maar kijk, deze, kun je het zien, deze liggen toch? En we hebben toestemming gevraagd, hè? Maar dat vonden ze goed over zijn dekkeltje, gelukkig. Dus wij zitten nou lekker een glaasje water en te wachten op de accu wordt geleverd. Nou, het is weer klaar. Het is weer een fix, jongens. We zijn weer happy de peppy. En zelfs binnen een uur, hè? Ja, ik Zal dan niet de voorraad zijn gewoon de accu gaan halen. Topservice hier, Gare de Auguste. Ja, dat is moeilijk, hè? Ja. Het is sowieso een mooie plek om te staan. En als je pech hebt, het zou niet eens erg zijn, want hier pal onder is ook nog een campercarpark. Ja. Maar dat hebben wij gelukkig niet hoeven te gebruiken, dus wij gaan nou lekker de camper pakken en die start nou gewoon. En mijn lamp is gemaakt. Ja. Ja, ook. En we gaan onbezorgd weer verder. Ja, Dat is toch wel een stukje angst dat wij altijd hebben, dat we denken van, oh, dat moet meteen gemaakt worden. Ja, een stukje opluchting. Dus wij gaan weer rijden en je ziet je zo op de camping. Na een, nou hoe lang zou het zijn geweest? Een 3 kwartier rijden vanaf de garage zijn we hier aangekomen.
camping La Santoire in Saint-Bonnet de Santoire. Even uit mijn hoofd. In de Cantal. En wat mij onderweg al zei tegen Nancy en elkaar van wat is het hier mooi. Dit is echt een verrassende omgeving. En overal is plek. Wij staan op een camping weer. Omdat we gewoon even een paar dagen rustig aan willen doen. En het wordt weer warm, dus dim een beetje. Maar nou, als je hier nog met 15 man komt, dan is er nog steeds gewoon plek. Dus wat dat betreft, kijk eens. Uitzicht. Aan die kant is een rivier. En daar kun je dus gewoon ook in. En daar mag je ook met de hond in. Er is een bistro. Er is een supermarktje bij. En een barretje geloof ik hè? Ja. Ja, echt Maar tot nu toe top. het is Saint-Bonnet de Condat. Oh, kijk. Ik had hem dus helemaal fout. Wat zeg je nou? Saint-Bonnet de Condat. Condat. Ik had hem bijna goed. Het is Saint-Bonnet de Condat. Hey, Ja, jongens, dit het is er weer goed, hè? eentje. Hè? Dus ik zet hem hieronder wel neer. Dat is denk ik veel makkelijker, want dan kunnen jullie het overschrijven en dan is het weer goed. Dat Frans, dat is wel nog steeds. Dat gaan we echt leren. Even een dingetje over die wij onder hier neerzetten. Wij krijgen best wel wat commentaar op dat we geen campingcontactgegevens achterlaten, Park van Night gegevens achterlaten. Dat doen we met een reden, omdat ook heel veel plekken waar wij komen die codes gewoon niet hebben. Dus wat we dan wel doen, en dat is echt bij alle plekken die we zijn, ik zet het onder in beeld altijd even waar we zijn. Ik zeg het altijd, tenminste op mijn beste Frans in dit geval. En in de omschrijvingen van deze video's heb ik altijd heel uitgebreid staan waar we precies geweest zijn op welke locaties. Nou, als je dan precies wil weten waar dat is geweest en je wil er zelf ook toe, copy, paste in Google en klaar. Dan klopt je altijd en heb je ook altijd de plekken waar geen code van zijn. Moes even. Ik ga wel lekker hangen. Ja, ik heb mijn editbril op, zeg maar, mijn schermbril. Want dan zie ik op deze afstand net iets beter dan met een gewone bril. Het is vandaag nog steeds lekker warm, maar het is perfect om hier buiten in de schaduw te gaan zitten. En ja, ik ben lekker de video vast aan het monteren. Netjes lekker in kleuren. Daar zit ze naast me. Hoi. Hoi. En ja, wij zingen hem zo wel lekker uit hoor. Het is goed te doen. Lekker zo in de schaduw een beetje. Ik zal je zo meteen nog even de rest van de camping laten zien. We gaan lekker eten. We gaan even lekker ook bij het bistrootje eten. Ja, dat is hierbij. Dus waarom zou we het dan niet gebruiken? Ja, na lang zitten op onze kont. Poh. En ik dacht, ik wil weer niet koken. Ik denk, weet je, we gaan eens kijken wat het menu is. En het menu is lekker. Dus we gaan lekker gewoon makkelijk wat daar eten. Nee, daar is het voor. En ik laat je ook de rest van de camping natuurlijk zien, want dat had ik beloofd. Le temps fait toujours des siennes, les routes se croisent et s'éloignent. Elle a dit viens puis va-t'en. L'amour ne dure que le temps d'un refrain. C'est la fin, on rentre, tu t'en vas, je te suis. Dans le sud de la France, perdu dans la nuit. Dans la campagne française, perdu dans la nuit. Nou, dit was een combinatiebezoek, zeg maar. Ja, Wij gingen voor het lekkere eten. En het was ook heel En erg het was lekker. echt lekker. We hebben lekker een hapje gegeten hier. Ja. Wij kwamen er ook net pas achter dat dit eigenlijk dus de camping is van voorheen Dennis en Jelle van Ik Vertrek. Ja, En sinds deze week heeft het nieuwe eigenaren. Jeroen en Kim. Jeroen en Kim, inderdaad. Hebben het overgenomen. We gaan even deze kant op, deze. Deze vliegt alle kanten Ja. op. En die zijn vol goede moed weer tegenaan gegaan. En ja, dat gaat wel goed komen, denk ik. Ja, Dat gaat zeker wel te goed weten. komen. Zeker te weten. En Nancy heeft ook een lekker dekentje achtergelaten. Ja, inderdaad.
Dus, Als het goed is, heb je hem gezien, toch? Of heb je hem niet ik heb hem niet gefilmd. Oh, heb je hem niet gefilmd? Nou, Nee, maar dat ging je was zo snel. dan is het een verrassing voor jullie. Dan moeten jullie hier naartoe. Maar hij ligt hier. Het is een heel mooi tegeltje. Ja. In full color blauw zag ik dat jij eens gemaakt had. Het is, het is blauwachtig grijs. Ik vind het een leuk tegeltje. Ja. Hij staat in ieder geval op de kaart. Op dennisenancy.nl kun je dus terugvinden. Met liefde achtergelaten. En hij staat op de kaart. Ja. Dus ben je hier, spot hem. Stuur een mailtje met een fotootje op Facebook of zo. Altijd leuk. En nou we toch aan het lopen zijn. Laten we je gelijk even de omgeving zien. Missen het terrein en de camping. Toch? Ja, zeker. C'est la fin, on rentre, tu t'en vas, je te suis. Dans le sud de la France, perdu dans la nuit. Dans la campagne française, perdu dans la nuit. On ne nous retrouvera jamais, perdu dans la nuit. Je te suis. Je te suis. L'écho de nos voix s'élève, les cris des anges et du diable. Les voitures passent à vive allure, c'est toi que j'ai choisi d'aimer, à en crever. C'est la fin, on rentre, tu t'en vas, je te suis. Dans le sud de la France, perdu dans la nuit. Dans la campagne française, perdu dans la nuit. On ne nous retrouvera jamais, perdu dans la nuit. C'est la fin, on rentre, tu t'en vas, je te suis. Nou, de camping zelf heeft dus 28 plekken, waarvan ik kan niet zeggen hoeveel, maar verschillende plekken voor caravans, tentenveldje. 5 camperplekken geloof ik, waar wij ook op staan. Dat is een van de 5 uit mijn hoofd. Trekkershutje. Trekkershutje, Ja, van alles. Het staat mobile van alles. homes. Ja, mobile homes inderdaad, blokhutten. Echt goed voor elkaar. Hebben nog een bistro, er zit een supermarktje bij. En een barretje. Nou, Ja. dat is zo s'avonds 9 uur open. Dat is nu al geweest. Maar nu is het wel heel lekker weer om even naar buiten te lopen. Nou, er zit dus er zit een hek omheen. Als je de hek openmaakt, dan kom je langs het riviertje uit. Dan loop je een smal pad. Dat hebben we net afgelopen. En dan kom je hier op de picknickweide uit. En dat is echt machtig. Dat is gewoon Ja, is prachtig. sprookjes. Prachtig. Echt een heel mooi stuk dit. Ja, zeker. Al met al, puikenplek hoor. Toppie! Ja. Je te suis. Je te suis. We zijn weer terug bij de camper. Ik wil, ja, ik ben moe. Ik wil eigenlijk niet gapen zeggen. Ik denk nou bij mezelf. Maar toch doe je dat. Ja, een heel klein grapje had ik. Jongens. We zijn aan het einde van deze video gekomen. Ja. De 3 bijzondere plekken laten zien hoop ik. Ik hoop dat je ook een beetje indruk hebt kunnen krijgen van wat voor plekken we hebben. Het was weer een leuke trip voor ons. Het waren 3 mooie plekken. Allemaal hadden ze iets speciaals. Zeker weten. Ja. Wij gaan naar bed. Klaar voor de reis voor morgen. Nou, die morgenreis die zie je natuurlijk in de volgende video. En voor binnenkort staat er weer een huisbezichtiging op petto. Dat ga je ook zien in een andere film. Zeker. Dus wil je niks missen, abonneer je. We zeggen het bijna standaard. Ja, dat is op deze. Want die ziet een hond. Nou, dankjewel voor het kijken. En tot ziens. Doei!